Oude Beeldzijl, het eerste dorp aan de langste weg van Nederland. Een oude zeedijk met meer dan 1100 huisnummers. 1952, Oudeziel komt op de film. Voor het eerst een cameraploeg in het dorp. Dijkwerkers die begin 16e eeuw de Beelddijk hadden aangelegd, bouwden hier, in de oude rijen, een sluis. Op dit kruispunt van dijk en slenk rondom de Piep en café Het Grauwe Paard ontwikkelde zich een levendige gemeenschap. Met volle teugen legt de camera het dagelijkse bestaan vast. Iedereen is er nog. De grote mechanisatie in de landbouw heeft nog niet toegeslagen. De KAF is er ook nog, de Coöperatieve Aankoopvereniging Friesland. De boeren kopen de producten die ze nodig hebben gemeenschappelijk in. Veevoer, kunstmes, zaaizaad en op het beeld aardappelzaad. Wie het beeld zegt eerpels. De oude zeebodem is vruchtbaar en het klimaat werkt mee. Zilte lucht en daardoor weinig bladluizen, de overbrengers van aardappelvirusziekte. Rond 1960 wordt alles anders. De bevolking trekt weg, de gemeente overweegt om de leegstaande huisjes aan de Oude Beelddijk af te breken. De plannen worden nooit doorgezet en de Oudeziel trekt al gauw een ander publiek. Forensen, randstedelingen, toeristen op zoek naar ruimte en rust.